Hallo allemaal. Een nieuwe update. Het werd echt tijd. De vorige was van vorige maand. Het is 20 november vandaag. Je hebt winterbanden nodig. Je hebt winterbanden nodig in Zweden. Dat is verplicht. En die hebben we niet voor de camper. Dus we pakken hem in. We hebben hem afgemeld. Zodat we geen belasting hoeven te betalen. En we hebben op de zonnepanelen hebben we styrofoamplaten gelegd. Of als het mocht gaan hagelen of zo. Dit zal iets helpen, hoewel ik wel een beetje bang ben dat er vocht onder blijft staan. Maar ja, dat is gewoon af en toe checken. We gaan het zien. Hij blijft gewoon op het gras. Ik hoop dat dat goed gaat. En we hopen er in het voorjaar weer mee te gaan rijden, zo snel mogelijk. Best een hele dikke sneeuwlaag gehad voor anderhalve week. Die is nu weer weg. De kippetjes die vinden het eigenlijk nog wel steeds koud. En die zitten daar gewoon lekker een beetje bij de zijingang. In die scharrot. Er zijn veel veranderingen omdat onze zoon het huis uit is gegaan in de tussentijd. Die woont op zichzelf. Ik zal proberen daar ook nog even te filmen. Hij heeft nog geen keuken. Hij heeft een noodkeukentje, maar hij kan zich bedruipen. Gekke Indie. Hey. Nee. Rustig. Ik heb het heel druk gehad met mijn nieuwste boek, wat vandaag uitkomt. Joehoe. Dat is wel gaaf. Even kijken of ik de vogeltjes kan inzoomen. We're feeding the birds. And they love it. Min 5 is het laagste geweest en overdag is het zacht. Het gaat van het weekend gaat het wel weer vriezen, maar niet giga. Zoals je ziet is het water niet bevroren. Nou, even naar beneden. Hey Indy. Gaan we laten zien wat we hebben gedaan, hè? Nog eens. Steve is een paar weken geleden verhuisd. Natuurlijk heb ik zijn kamer gelijk ingepikt. ook omdat we gasten gingen krijgen. Nu is het een zootje hier. Maar ik had nog wat verf. En toen dacht ik, kom, ik ga deze kamer opknappen. Dan hebben we hier in ieder geval een logeerkamer. Oké. Het is een beetje donker. We hebben altijd wel wat licht nodig in deze ruimte. Ik had nog wat chocoladebruin, een beetje auberginekleur verf liggen. En die heb ik op de muur gesmeerd hier. En dat kastje, dat heb ik tweedehands gekocht bij Erik Schopen. Die bank ook. Dat is een bedbank. En die komt van het balkon af. Die staat hier beter. Het balkon is ook altijd een beetje vochtig in de winter, dus het is wel goed om de spulletjes in huis te hebben. En zoals je ziet heb ik hier in ieder geval een toestel en een bankje van mijn fitnessspulletjes heen gehaald. Omdat in de garage dan wat meer ruimte is voor gear. Nou, dit is een fijne ruimte, knusruimte. Al die andere meubels hadden we al. Het tafeltje heb ik zelf gemaakt van schroot. Dus hier kunnen we in ieder geval iemand kwijt die komt logeren. Ja, in die badkamer, dat is zonnetje. Dat is niet zo heel veel bijzonders, maar in ieder geval is er water. Warm en koud water. Right. Steve's een oude slaapruimte. Nou, dan zal ik de garage nog even inlopen. Dit laten zien. De bron staat open. Nou, hier is heel veel ruimte ontstaan. Die fiets en crosstrainer die gebruik ik nog. En mijn boksbal ook, die normaal hier hangt. En dit toestel ga ik verkopen. Dat gebruik ik eigenlijk niet sinds ik die andere heb. En omdat mijn motor hier niet staat, heeft Geer hier een zee van klusruimte. Nou, dit is houtopslag geworden. Die ruikt de koeienstal. Hallo. Hallo, schitterpetitie. Oké, nou ja.
Nou, de hele camper is dus nu ingepakt. En, heb jij nog gecheckt of het vochtig is? Ik ben net even gekeken, ja, het is helemaal droog. Nou, ik moest even erin wezen om te kijken of ik wil. Ik ging twijfelen of ik die inverter aan de brand staan. Oké. Had je dat ook of niet? Nee, maar ja. Beter checken, hè? Beter safe than sorry. Nou. Tijd voor koffie, denk ik. Echt wel. Het is koud buiten, zeg. Gisteren was het 7 graden. Het is nu 2 graden. Het zou ook een beetje gaan vriezen van het weekend. Het is nu donderdag. Dus dan zijn ze vroeg met de voorspelling. Right. Oh ja, ik zal nog even laten zien de voorraad. Hè? Heel veel potjes gevuld weer met van alles. Nou ja, die flessen waren natuurlijk al gevuld toen we ze kochten. Je moet wat te drinken hebben hier. Nou ben ik hier elke update ongeveer. Maar je verandert toch wel het een en ander. Want we maken hier toch wel heel veel dingen in. En wat ik wel grappig vind is dat je tonnen met vogelzaad kan kopen. Het zijn gewoon gepelde zonnebloempitten. Maar die eten we natuurlijk gewoon zelf. Voor een tientje. Nou, daar lig ik niet van wakker. Geer is weer begonnen met kaas maken ook. Alleen voor eigen consumptie. Hier zie je mijn rozemarijn. En de peterselie die ik uit de kas heb gehaald. Gewoon omdat ik... nou ja, dit eten we heel veel natuurlijk. Ik heb al een paar keer aan rozemarijn kunnen weggooien die kapot gevroren was. Het kan zomaar ineens min 10 zijn. Out of the blue. 'S nachts. En dan is die gewoon... dan is het over. Is droog, dus ik moet hem even water geven. Het gaat goed met hem. Dus, en ik vind dit een van de lekkerste kruiden die er zijn. Nu is het tijd voor koffie. Ik rij met 1 hand. Oh boy. Ik hoop dat dat goed gaat. Even naar Steve toe. 800 meter verder. Een beetje link om hier achteruit de afrit uit te rijden. Maar zoveel verkeer komt hier niet. Ik moet zeggen dat ik Steve wel heel erg mis. Ik dacht dat het mee zou vallen, maar nou, dat is dus niet zo. Hij is natuurlijk gewoon een volwassen vent, 30 jaar. Dus het werd ook wel tijd dat hij op zichzelf ging wonen. Maar ja, ik... Ik heb er toch wel last van, raar genoeg. Al is het maar 800 meter tussen ons in. Maar hij leidt zijn eigen leven. En we zijn natuurlijk een hele tijd bij elkaar geweest met z'n drietjes. Het is allemaal gezond en goed. En als het goed is, komt hij ook niet meer terug. Maar nou, nooit verwacht dat ik dat zo zou voelen. Dat het zo'n impact zou hebben. That's life. De zon schijnt, het is 2 graden. Ik ben een dag later inmiddels. Verschillende stukjes film van gisteren zijn niet helemaal gelukt. Dus ik doe sommige dingen over, dus de tijd klopt niet helemaal. Maar who cares? Ik vind het niet erg dat de sneeuw weg is. We hebben echt een blizzard gehad. Mooi en het is licht. Het is alleen gewoon hartstikke lastig als je er doorheen moet steeds. Ze maken het hier allemaal niet zo schoon. Ze ploegen hier niet zoals dat heet. In dat schuurtje hier rechts staan mijn motor en Steve zijn kwad voor de winter. Hoewel hij er nog op rijdt. De boys hebben net Steve zijn auto weggebracht, want er moet iets gemaakt worden. Zijn knopje is kapot. En ik ga hem even bezoeken. Nou, zoals jullie weten woont Steve in een oud missiehuis. Direct tegen het bos aan. Dit is echt giga groot allemaal. Hij heeft hier al hertjes gehad. Ik weet niet of je het kan zien, maar hij heeft daar een zoutblok opgehangen en een vogelplateautje met zaad. Dus dat is nog niet heel erg ontdekt, maar ja, dat heeft even zijn tijd nodig. Ik ga naar binnen. Het is koud. Via de keuken in wording.
Dit is het oude schooltje, het oude schoolgedeelte. Daar hebben we een noodkeukentje in gebouwd, waar die een beetje zijn gang kan gaan. En deze stronk, de wortel, die gaat ondersteboven aan zijn plafond, dat wordt een lamp. Ja, ik weet niet of ik daaronder wil zitten, dat gaan we wel zien. Die andere wortel, dat moet een tafel gaan worden. Even de deur dicht, het is koud. Zo. Dit is nog steeds rotzooihok. Wel hebben ze hier een groot luik gemaakt naar zolder. En nou ja, daar moet ook nog een trap gebouwd worden. Hier moet echt nog heel veel. Maar ja, hij moet sparen. Ik bedoel, we zijn allemaal niet schatrijk, dus... Hallo, Steve. Hallo. Oh, het is hier echt een stuk warmer. Door de nieuwe luchtwarmtepomp. Dat scheelt echt een jas. Het is hier 19 graden of zo, 17 graden. Het is hier nu 19 graden, oké. Okay. Weet niet wat ik de vorige keer heb gefilmd, maar in ieder geval is er toch wat een en ander veranderd volgens mij in de tussentijd. De muren zijn geschilderd. Die hebben een heel speciaal patroon gekregen. Best wel gaaf. Ik zou het in mijn huis niet willen, maar hier staat het wel gaaf. En Steve heeft bijvoorbeeld al zijn messen, zijn dolken, zijn merchandising verzameling opgehangen daar. Wat cool. Is de badkamer redelijk? Kan ik daar even kijken? Ja. Okay. Kerstboom staat er al. En deze zitgroep is tweedehands. Staat er tijdelijk totdat hij cent heeft voor een mooie nieuwe. Maar in ieder geval kan die zitten zonder dat zijn rug begint te zeuren. Even kijken. Oh ja, jij was aan het zwart verven. Ja. Moet nog heel wat. Zo langzaam komen we in de richting die het moet zijn. Oh, je deur staat open hier. Oh, oké. Okay. Oh, jij dacht dat ik deze kant binnenkwam. Hé, hey, ik doe deze kant. Even het lichtje aan. Papa heeft vieze voetsporen op het kleedje achtergelaten. Ik heb je al zeker geklust wordt. Ja, dat is met klussen. Nou, dit is gewoon al super mooi. En de jongens hebben een mooie kast gemaakt die inmiddels hangt in het toiletgedeelte. En, nou ja, goed, hier dit kennen we natuurlijk. Mooie lamp, mooie lamp. Mooi kastje. Er is niet zoveel veranderd. In ieder geval is hij blij met zijn eigen huis. Ik kan niet zeggen huisje, het is gewoon een huis. Mooi koel, die gozer van. Ik achter mijn computer zat daar, heb ik weer herten in het bos in lopen. Ja, heb je dat gefilmd? Nee, deze keer heb ik niet gefilmd. Hij was iets te diep in het bos in om te filmen. Oké. Okay. Maar het is leuk om gewoon wilde herten vanuit je raam te zien. Ja, dat komt weinig voor. Ja. Lekker. Het is ook mooi weer nou. Heeft natuurlijk een beetje anderhalve week of zo, heeft er sneeuw gelegen. Maar dan zoeken de hertjes al heel snel hertjes en andere vogeltjes. Zijn vriendjes, wist je dat niet? Ja. Hertjes en vogeltjes, vriendjes. Ja, maar ik zei... Kijk maar naar Bambi. Ja, dank je. Ik zei hertjes en andere vogeltjes. Maar goed, die komen dan al heel snel dicht bij huizen om te zoeken naar food. Nou, je plateautje hangt een beetje vreemd. Ja, Vlaams schrijf vindt het al lekker. Ja, die heb je al op bezoek steeds. Louis. Nou, dat is een mooi gozer. Dankjewel voor het filmen. De keuken is nog niet zo fantastico. Niet echt aantoonbaar. Nee. Nou, dat was Steve zijn huis. Nou, dat hele en terug naar ons huis. Ik blijf deze omgeving fantastisch mooi vinden. We wonen hier nu 4 jaar. En nu met de zon ziet alles er weer hartstikke gaaf uit. Maar zelfs met druilerig weer zie ik dit nog veel liever dan beton en asfalt en veel verkeer van het westen van Nederland. Ik voel me nog steeds privileged om hier te kunnen wonen.
Van het weekend moet ik weer werken bij het tehuis. En dat is dan gelijk het laatste weekend dat ik met het vaste contract werk. Ik, zoals ik al zei, ga stoppen bij ze. In ieder geval als contractwerker. En geen contract meer, gewoon vrijheid. Dat is ook waarom we naar Zweden zijn verhuisd. Ik had echt zoiets van, ja, ik ben mijn doel aan het voorbijstreven. Het was natuurlijk hartstikke gaaf om een contract aangeboden te krijgen. Een vast contract zonder opzeggingstermijn. Zonder einde, bedoel ik. Maar, ja, ik heb eigenlijk ja gezegd omdat ik zoiets had van, maar dan heb ik vastigheid. Maar dat was nou juist de bedoeling niet meer. We hebben die stap genomen, diep in, van nou, vastigheid is niet meer nodig. We gaan het avontuur aan. Meer tijd voor elkaar, minder afhankelijk zijn van organisaties. Zelf beslissen hoe ons leven eruit ziet. Geen verplichtingen meer. En dat, ja, dat helpt natuurlijk niet als je jezelf dan vastzet met een contract. En ik werd gewoon helemaal lijp van het werk in een schema. Ik bedoel, ik kon gewoon helemaal niks. Ik zat gewoon vast aan het werkschema. En dat bepaalde ongeveer mijn leven. En het was 60%. Dus eigenlijk nog meer dan dat ik ooit in Nederland heb gewerkt de laatste jaren. Zo, we zijn er alweer. Ik ben een beetje schoor, merk ik. Right. Man, dat was een heerlijk. Nee, dus het is gewoon goed om, om nee te zeggen daartegen. Ze waren wel heel verbaasd. Want ja, vooral buitenlanders die krijgen niet zo snel een contract. Dus ik was natuurlijk wel heel dankbaar. Maar ze snapten het niet helemaal. En ze snappen ook mijn beweegreden niet. Dat ik vrijheid prefereer boven een vast inkomen. Ja, dat kan me voorstellen dat de meesten dat niet snappen. Maar ik word gewoon ongelukkig als ik me zo vastzet. Dus dat heb ik losgelaten. En ze willen me heel graag houden als oproepkracht. Dus dat blijf ik dan gewoon doen. Hey, gozertje. Ben ik daar weer? Ben ik daar weer? Oeh, ga koffie. Hallo. Zo. Ah, kijk nou. De ruit. Moet ik je helpen erbij? Gaat het goed? Nou, dit is een spannend project. Ik zal even laten zien waarom hij dat doet, mijn lieve man. Onze toilet is bijna klaar. Even het krukje eruit halen, laat ik iets zien. Ja, kleedje een beetje recht leggen. We hebben de wc opgeknapt. En we wisten eigenlijk niet wat we wilden doen hierboven. Toen hebben we gezegd, nou, laten gewoon een plafond op plafond maken, een lager plafond met ruiten erin. En die doen we even mat, maar doen we even, dat is hier in Zweden altijd wat ingewikkelder. Als je in Nederland bent gewend bent met alle winkels en dergelijke en alle materialen die je zomaar kan kopen, dan is het hier af en toe echt een grote tegenvaller. Gewoon plat plastic, dat vind je gewoon nergens. Je moet gewoon echt zoeken. En Geer kwam me tegen van de week. En Geer? Zo waar. Hoefden we het niet te bestellen online. Dit was wel de enige ongeveer die er was, denk ik, hè? Als je dat met een doekje doet, gaat dat niet beter? Een droge doek? In ieder geval mooie oplossing. Als het plakt. Dat ik aan het filmen ben. Okay. Mijn nieuwste thriller heet IJsblauw, het instituut. Deel 1 van een nieuwe trilogie. Daar heb ik een contract voor gekregen bij Van Dorp Educatief, uitgever. Heel bijzonder vind ik, want normaal krijg je bij geschreven
manuscripten en contracten, maar niet eerder. Ik kreeg ze zonder dat de boeken geschreven waren, dus dat gaf ook wel wat druk. Maar omdat het is wat ik doe, wat ik heel graag wil doen, schrijven, vind ik dat niet erg. En dat kan ik overal doen. Ik bedoel, overal waar ik mijn computer mee kan nemen, kan ik schrijven. Dus ik hoef niet ergens heen, speciaal. Toen ik naar huis reed 2 weken geleden na mijn nachtdiensten, toen sneeuwde het heel hard. Zat ik echt midden in de sneeuwstorm en toen zag ik gewoon onderweg bomen knappen met die onder het gewicht van de sneeuw gewoon de boel niet meer konden houden. Het is een hele droge zomer geweest, waardoor die bomen niet echt zijn aangesterkt. En het is af en toe net alsof er een orkaan is geweest. Er liggen er echt een hoop op sommige plekken. Hier niet, hier zijn ze gewoon weggehaald en zijn nog nieuwe boompjes geplant. In Zweden is men dat verplicht binnen 2 jaar te doen, op de plek die ze gezaagd hebben. Ik weet dat ik geen update heb gemaakt met sneeuw. De volgende keer beloof ik om dat te doen. Dat is natuurlijk hartstikke leuk geweest. Sorry daarvoor. Maar ik heb gewoon echt heel die tijd gewerkt. Ik hoop nu een beetje meer tijd te krijgen daarvoor. Alweer weg. Dit wordt een vreemde update, want ik schiet van de ene dag naar de andere. Ik zal je even laten zien wat ik heb gemaakt. Gemaakt heb voor de kindertjes met Halloween. Trol. Het is dag 2 dat ik film. En het is rond een uur of, ik dacht 2:30 weer. Een beetje dezelfde tijd als gisteren. We gaan even langs Stief voor de post. We krijgen hier nog steeds post. En daarna gaan we even naar Erik Sjelpen en een pakketje halen. En daarvoor moeten we bijna 60 kilometer rijden bij elkaar. Vinden we niet erg, hè? Dat zijn we gewend. Oké, let's go. We hebben een badtrekje en wat sieraden die naar Erik Sjelpen gaan. Erik Sjelpen is een liefdadigheidsinstelling die allerlei missies hebben. En die sponsoren we graag. Oep. Hallo. Als je hebt, je zet de vaart erin, jij. Op YouTube hangen daarna ballonnen. Ja, verdomd. Hangt een tros ballon in die boom daar. Ja. Zie je? Oké. Okay. Oei. Ja, doe maar. En
Er zijn heel veel mensen, vooral in Amerika, die fulltime de hele tijd in hun camper wonen. En wij zijn natuurlijk bezig geweest met het minimaliseren van de rotzooi die we hebben. Dat doen we eigenlijk nog steeds. Dat is echt een proces waar we nog middenin zitten. Maar die mensen hebben dat dus echt doorgevoerd tot in het extreme. Ze hebben dus in hun camper echt alles zitten wat ze hebben, wat ze bezitten. Hoewel sommigen wel ergens een opslag hebben bij familie volgens mij. Dat heb ik wel eens gehoord. Maar de meesten die zijn aan het downsizen, zoals dat heet. Dat spreekt ons wel heel erg aan. Gewoon om zo weinig mogelijk rotzooi te hebben. En daarachter te komen. En dat is natuurlijk helemaal niet zo moeilijk. Wat je eigenlijk nodig hebt om te overleven. Nou ja. Een plek waar het warm is. En waar je kan slapen. Waar je kan schuilen. Eten. Het zijn natuurlijk de survival principes. Maar... je wil ook een comfortabele plek hebben. Ik bedoel, we zijn geen 40 meer. Ook geen 50 meer trouwens. 50-plussers. Dat klinkt zo oud. Maar het is wel, het klinkt heel romantisch om fulltime met je camper rond te trekken. En voor ons zou dat dan Europa zijn. We gaan het proberen in het voorjaar om het in ieder geval parttime te doen. Daarom is het ook fijn om geen contract meer te hebben. Om gewoon te kunnen werken wanneer ik wil. Toch een beetje te kunnen sparen voor dat soort fratsen. Maar ja, ik weet dus zelf ook helemaal niet of het gaat lukken. In hoeverre we daar de moed voor kunnen opbrengen. En het vergt ook wel wat organisatie. Want normaal in het voorjaar beginnen we met kleine kippetjes. Beginnen we met planten van ons nieuwe plantjes in de kas. Of we moeten dat dit jaar niet doen, het komende jaar. Of we moeten dat gewoon later doen. Geen idee nog. Het ligt er ook een beetje aan hoe de winter zich ontwikkelt. Het kan best zijn dat er heel veel sneeuw ligt. Nee, we hebben geen winterbanden onder die RV, onder die camper. Dus dan gaat het sowieso niet. Maar het is wel een van de plannen die we hebben. Wilde plannen. Ja, we zijn ook wild, toch? Wij zijn super wild. Hele wilde mensen zijn wij. Kijk maar uit. Nu komen we bij Erik Sjopen. We hebben net spullen afgegeven die we over hadden. Ik heb mijn sieraden uitgezocht. Veel dingen die ik niet meer draag. En dit is altijd leuk, second hand. Voor het goede doel. Dus hier kopen we graag. Het is leuk om te zien. Leuke dingetjes. Kerstdingetjes nu. Ribbeltjes. Facebook is Steve even een foto hiervan. Die kost maar €20. Dus met Zweedse kronen kan je nu ongeveer een nul eraf halen, dan zit je aan de euro's. Ze hebben allemaal mooie dingetjes hier voor weinig. Het is altijd leuk. Steve hebben we deze stoel. Hij is van zijn geloof afgevallen, hè? We alleen maar nieuw. Oh. Oké, okay.
Past die zo? Denk aan de achteruit. Ja. Die hebben we al twee keer gesloopt. Zou zonde zijn. Nou, dat gaat wel goed zo, joh. Het past. Zachtjes dichtgooien. Ja. Nou. Ja, achteruitjes zijn niet goedkoop. We hebben een verzekering, maar dan toch. Eigen risico is niet leuk. Nou, maakt dat uit dan? Dat is beter, ja. Oké. Op naar de volgende. Op naar een 2 centimeter plak plastic tekort. Op één ruitje. Oh. Nee, zonde. En nu naar Rusta. Plak plastic. Hé, maf Kees? Dan kom jij weer op schoot zitten. Zo dan. Oeh, hij is leuk. Hij is leuk. Ja, Steve heeft gelijk. Wanneer doe je dat? Popcorn maker, American style. Bijna 2 liter popcorn. Hallo. Ja, dat is ook echt iets wat je elke dag doet. Maar hij wordt wel verkocht, zo te zien. Niet zo erg. Nee. Food Fiesta. Dat zijn allemaal leuke dingetjes. Hier, die dan. Die hele kleine mixertjes. Waar je ook geen kloot aan hebt, maar. Ah, Rusta is een leuke zaak. Het is gewoon gaaf. Dank zo mycket. Dank zo mycket. Dank u zo vreselijk, vreselijk veel voor het terugkrijgen van 5 cent of zo. 5 cent krijg je niet terug. Nou kwamen we, 2 centimeter tekort. Ja, daar wil ik ook. Meilig volkoop, oké. Okay. Ja, kan je ons een raampje beplakken. Ja, dat hebben we ook zo vaak te doen. Ja, redelijk. Val 4. De tweede dag dat we filmen. We gaan binnendoor, bosweg. Van Vetlanda naar Mariannelund. Omdat we een pakketje moeten afhalen. We wonen precies op de grens van een postdistrict. En dat betekent dat we alle pakketjes moeten afhalen in Mariannelund. Maar voor de rest doen we daar helemaal nooit boodschappen. Er zit maar één klein rotwinkeltje. En in Vetlanda doen we al onze boodschappen. Daar hebben we al onze contacten. Daar heb ik de fitness. Ja, het is zo. Ik heb ze gebeld. Het is niet te veranderen. Pakketjes komen gewoon daar aan. Dus na onze boodschappen in Vetlanda moeten we helaas helemaal naar Mariannelund rijden. Ik geloof ik het al eerder heb gezegd. Zweden heeft een paar snelwegen. Een netwerk van provinciale wegen. Maar over het algemeen bosweggetjes zoals deze. En deze zijn dan nog geasfalteerd. Het gros is gewoon gruisweg. Wij wonen ook aan een gruisweg. En ja, dat is in feite eigenlijk het beste te onderhouden. Ze gaan daar voor elke koude periode of gladde periode gaan ze daar overheen met een wagen die het opruwt. En elke herfst gooien ze gewoon alle gaten dicht op die manier. Die ontstaan zijn door zwaar verkeer. En overal staan huisjes leeg. Overal. Doodzonde. Maar ja, het kost je helemaal niets om een huisje te hebben. En het brengt ook niet zoveel op om het te verkopen. Dus heel veel mensen doen er gewoon niets mee. Nou, nu rijden we richting Bellen. En van
gaan bellen richting Marianneland. We zijn aangekomen in Marianneland en hier gaan we ons pakje halen bij de IKEA. Zo. Dus tot zo. Ja, het lijkt wel middernacht man. We hebben ons pakje binnen. Je gaat helemaal verschut op die tijd. Ja. Je denkt al godsmond bijna 7 uur is na ons. Ja. Het is... 10 voor 5, nog niet eens. Nou, we hebben een pakketje opgehaald van de verzekeringsmaatschappij. Met van alles. Dat is echt niet te geloven wat die gast hier als cadeautje geven. Steve heeft hem al gehad. Dus ze weten wat erin zit. Ik zal hem thuis laten zien. Maar we moeten eerst nog even 20 minuutjes rijden om naar huis te komen. En dit is de spits, hè, nu. Onwijs veel auto's, man. 2 stuks. Ik hoop dat ik er door kan zo. Ja. Nou, gelukkig laat ze je door. Oh, dank u. Standaard geintjes, sorry. Nou, hier geen 900 kilometer file in ieder geval. 900 kilometer. Hier, weer een auto. Jemig. Al die auto's, wat een vervuiling. Nou, we gaan maar gauw het bos in. Deze rotonde. Dat is het laatste stukje wat we nemen van de openbare weg. Nemen we de bosroute. Daar gaan we. Nou, mooi. Tweede rolstoel. Netjes. Eentje voor het hobbyhok straks, eentje voor achter mijn broek. Ga je daar, dan ga je ook werken dan. Ja, loop je aan mijn been te knagen? Waar is Knorretje? Nee? Thermometer niet? Nee. Ik werk achter de voren op een of andere manier. Als het kouder wordt, gaat hij het warmer aangeven. Volgens mij was het 40 graden in mijn koelkast. Oké. Okay. Klopt niet. Kan je niet aandraaien? Ik kan hem niet omdraaien. Ik heb het verder nog niet getest. Ja, ik heb in ieder geval aangegeven dat het bos. Ik heb het niet opgestuurd. Mijn kleurlicht in het bos gezien toen je kwam aanrijden? Nee. Ja, nu ga je er niks van zien. Maar... Nee, duidelijk. Oké, okay, thuis. Het pakket even openen. Wat we van de verzekering krijgen. Dat is een. Dat zijn 2 reflexvestjes. Van die anti-glijdingen voor aan je schoenen. Een ruitentikker. Met snijder voor je belt. En een sleutelring. Nog iets raars. Dat is een brandlarm. Oh, dat is wel gaaf voor in de camper trouwens. Een nachtlampje, denk ik. Ja, een nachtlampje. Plak dingetjes. Een verlengsnoer. Zo'n armband. Die licht geeft. Een label voor aan je tas of koffer. Nog zo'n banden. Waarvoor weet ik nog niet. En een behoorlijk grote EHBO-doos. Met rits. Echt geen lullig pakket aan die gasten sturen. Gewoon omdat we klant zijn van deze verzekering. Zo. Oké. Okay. Goed gevuld ook.
Nou, dat hebben wij in Nederland nog niet meegemaakt. Met dank aan onze verzekeringen hier in Zweden. Het zijn echt geen lullige dingen. Erg gaaf. Het heeft lang geduurd voordat we hem kregen. We kregen een brief dat we een pakket zouden krijgen. Kijken of die werkt. Leuk. Gaaf, hè? Mooie spullen. Volgens mij had hij al een branddeken erin. Of heeft hij die zelf gekocht? Ik weet niet meer. Nou, maakt ook niet uit. We hebben geen brandmelder dan? Nee, een rookmelder. Ja, dat is een rookmelder, maar hij had zo'n traditionele. Plantenlamp, ja. Maar die vind ik wel mooi voor in de camper. Ja. Dat is een mooie kleine. Ik vind voor de camper. Ja. Ja. Yep. Dan gaan we eten. Eten. En wij zeggen tot de volgende keer. Maar weer, toch? Ja, tot de volgende keer. Doei. Doei.